Ja! Goed zo! Pretty. Nou mag je wens doen. Achtung. En dan gaan we opeten. Dus mag maar die kerstrand. Je hebt mijn kaartjes er niet uitgaan. Staat op tape, hè? Als je over 10 jaar ziet hoe hij de kaartjes uitliet. Dat is je? Ja. Dat is je? En ben je niet zo. Ja, dat is wat te zien. Is gewoon hoe die staat aanrijden. Ja. Oké. Ja. Dat ging goed vanuit jullie kwamen. Dat ging al. Zou hij deze? Welke wil Lennart? Ik denk dat ik die lekker taarten, Lennart. Jam, jam. Maak je dat bord? Nee, dat had je wat verwisseld. Moment maar. Kijk eens, die is van Lennart. Ga je hier eten? Oh, lekker.